De kat van de buurvrouw komt altijd bij me eten. Ze geeft hem altijd kattenbrood, maar daar wil hij niks van weten. Nou krabbelt hij aan mijn deur en mouwt zich hees. Want van mij krijgt hij de velletjes van het vlees. De kat van de buurvrouw komt altijd bij me eten. Want elke dag dat kattenbrood, dat heeft hij tegengegeten. Er pruttelde op mijn gastel in de keuken een hele fijne grote pan met snert. Toen hoorde ik iemand op mijn pannetje beuken. Het leek precies of erin gebroken werd. Ik keek heel voorzichtig om de hoek. Ik schrok me suf en weer zo wit als een doek. De kat van de buurvrouw was bij me komen eten. Ze kwam weer met een kattenbrood, maar daar wou die niks van weten. Nou smikkelt hij bij mij van het dessert en vis dan stiekem het vetspek uit mijn snert. De kat van de buurvrouw was bij me komen eten. Want elke dag dat kattenbrood, dat had hij tegengegeten. En sinds die dag kwam hij steeds weer op visite. Ach, het was gezellig. En je went eraan. Ja. Maar of het nou kwam omdat het buiten zo bleef gieten, ik weet het niet. Maar zijn bakkie was al dagenlang vol blijven staan. Nou liep het ook nog tegen kerst en nieuwejaar. En je weet, dan loopt zo'n wezenleven groot gevaar. Ik was er dan ook stellig van overtuigd dat de kat van de buurvrouw ergens weer opgegeten. Ja. En nou zat zij met al het kattenbrood en zonder een kat om het op te eten. Evengoed liep ik steeds weer naar de deur en schreeuwde me hees. En bleef zitten met al die velletjes van het vlees. Ja hoor, de kat van de buurvrouw hadden ze vast al opgegeten. Of misschien, en dat kansje was heel klein, had de dader hem nog betijds tegengegeten. Maar nou krijg je het. Al mijn ongerustheid, voor die kater, bleek helemaal voor niks geweest. Ja, en weet je waarom? Die kater, dat was gewoon een poezenbeest. Ze stond gewoon weer voor mijn neus, midden in de nacht. En wat ik toen zag, dat had ik nooit verwacht. Een poesenfamilie was bij me komen eten. Probeerde eerst nog kattenbrood, maar dat kon ik wel vergeten. Ze deden net als mannen in de soos en vierden feest in een oude schoenendoos. Een poesenfamilie was bij me komen eten. Tja, maar als je mij nou eerlijk op de man afvraagt, zeg Doris, joh, geef mij er een. Dan zeg ik, dat kan je wel vergeten.